Ooit was het een toeristische trekpleister, de pier in Scheveningen. Tegenwoordig is het betonrot in een stukje verroest staal. De pier hoort bij Scheveningen, zoals monnikenpis bij Brussel. Ja, daar moeten we gewoon wat aan doen. Aan de andere kant kan je wel zeggen dat de pier in deze staat wel hoort bij Scheveningen, want het is een van de lelijkste dorpen van Nederland. Nee, Scheveningen is een heel mooi dorp. Nee, dat is echt helemaal niet mooi. Moet je even om je heen kijken, joh. Nee, een traditioneel vissersdorp. Zullen we eventjes dat lelijke ding oplopen? Laten we even gaan kijken hoe die er nu bij ligt. Dat had ik me goed plan. Die pier die is niet best onderhouden. Nee, die pier heeft verkeerd al jaren in een erbarmelijke staat. En er moet gewoon heel snel wat gebeuren. Willen er geen ongelukken gaan gebeuren? Jong, gaat het? Kijk, wat bedoel ik dus? Nou, er zit dus gewoon een gat in de vloer. Er zit hier dus gewoon een gat in de vloer. Maar goed, het zal niet het eerste gat zijn. De groep de Mossie die schreeuwt al langer in de Haagse gemeenteraad. Doe nou wat aan die pier, voordat er ongelukken gebeuren. En je ziet dit, je bent nog niet koud op de pier of de ellende staat je al te wachten. Iedere ansichtkaart, daar staat de pier op. De pier die hoort gewoon bij Scheveningen. En we moeten trots zijn op dat icoon. Alleen er moet wel heel veel gebeuren. En wat mij betreft beginnen we helemaal opnieuw. Een paar honderd meter verderop in de oude stijl. En dan zijn er volop kansen met die pier. Ja, maar deze zakt toch wel in elkaar. Dan kun je gewoon opnieuw beginnen. Ja. Er moet echt iets aan gebeuren. Ja, er moet heel snel wat aan gebeuren. Voordat er echt ongelukken gebeuren. Zo. Gaat die? Gaat het? Cameraman die gewoon omvalt. We kijken wat er gebeurt. Ontzettend zonde dat de pier zo in verval is geraakt. Ja, en dat het gewoon jaren als icoon wordt weggestempeld. De wethouder, heel Den Haag vindt het een icoon. Heel Scheveningen vindt het een icoon. Maar er gebeurt niks om dat icoon ook echt in de oude glorie te laten herrijzen. En dat is heel jammer.